Welkom weer terug, lieve kijkers. Wij hebben een aantal keren een verzoek gekregen over hoe je een voetpedaal gebruikt bij een automatische naaimachine. Ik heb u al eerder laten zien hoe je met een Singer-naaimachine werkt. En waarschijnlijk is er toch een grote behoefte aan hoe je het voetpedaal gebruikt. Dit is het voetpedaaltje. Het is heel simpel. Wat je doet is je stekker in de naaimachine koppelen, vastzetten. Je voetpedaal, die zet je beneden neer. En deze, die moeten nog even in de stopcontact stoppen. En dan laat ik u zien hoe u ermee kan werken. Deze nog in de stopcontact stoppen. Ik heb nu het voetpedaal aangesloten op de naaimachine. Stekker zit in de stopcontact. En we kunnen hem in principe nu al gaan bedienen. Het is heel simpel. Ik ga een stukje stof erbij pakken. En dan kunt u zien het drukken van het voetpedaal. Ik ga even een stukje stof pakken. Ik heb hier een stukje stof. Ik heb een cirkel erop getekend. En kijken of het gaat lukken. Mijn draad en zo heb ik al ingesteld. En ik doe voetje naar beneden. Naald erin. Even goed op zijn plek zetten. En ik kan stikken. En zo. Ik druk nu op mijn pedaal en ik kan gaan stikken. Probeer mijn lijn te volgen. En zo stikt hij. Je moet bedenken, je voetpedaal gebruik je net als het gaspedaal van je auto. Als je auto kan rijden, dan weet je wat ik bedoel. Als je vol met je voet erop gaat staan en je drukt erop, dan gaat hij vol gas geven. Ben je beginnen, dan zeg ik doe het gewoon rustig aan. Druk een zachtjes op die voetpedaal en dan stikt hij rustig aan zo. Ik heb hier een cirkel gestikt en nu ga ik ernaast en zo ga je stikken. En je gaat door. Ik let nu even niet op mijn draadspanning. Ik leg alleen uit hoe simpel zo'n voetpedaal werkt. Je drukt erop en je naaimachine doet zijn werk. Hoe simpel wil je het hebben? Dit is dus voor uitstikken. Ook het achteruitstikken is gewoon op je pedaal drukken met je voet. En het achteruitknopje is natuurlijk deze knopje. En zo, ik heb even één steekje achteruit gedaan. En we gaan weer gewoon door met onze cirkel te stikken. Dus zolang je niet op je voetpedaal drukt, ik doe nu niks en dan stop je naaimachine ook. Ga ik stikken, dan is het op je voetpedaal drukken en hij gaat gewoon stikken. Het is een gewoon katoenen proefstukje wat ik nu gebruik. En dit is het. Het gebruiken van je voetpedaal. Heb je je voetpedaal niet, dan kan je gewoon niet naaien. Doe hem nog even achteruit.
En dit is die dan. Even. Dus je voetpedaal gebruik je voor het naaien. Druk je gewoon met je voet op je pedaal. En daar gaat je naaimachine stikken. Je spoeltje aan het vullen, dat wil zeggen dat je dan je spoeltje zo hebt. En als je dan op je voetpedaal drukt, dan gebeurt er niks met je naaimachine. Alleen je spoeltje gaat gevuld worden, maar je naaimachine stikt niet. Dat is het. Heb je deze weer die kant op, denk hierbij dat je hier een spoeltje aan het vullen bent en je wilt weer gaan stikken. Dan doe je weer voetje naar beneden, naald erin, even een paar steken vooruit, achteruit en je kan stikken. Dus recht stikken. Ik wil mijn stof nu draaien, dan doe ik mijn naald erin houden, voetje omhoog en dan ga je weer verder met stikken. Dat is het maken of het naaien bij hoekstukken. Weer naald erin, voet omhoog, naald blijft in die positie zitten, voet weer naar beneden en je gaat weer verder met stikken. Zo kan je je stof draaien, een hoek maken, weer nu voet omhoog, je stof draaien en ik ga weer verder met stikken. En dan een paar steekjes. En ziet u, als u erop drukt, het is zelf even aanvoelen hoe hard je op je voetpedaal drukt. En hier even vastzetten. En je hebt zo ook weer gestikt. Haal je voet wel van pedaal af, want als je ineens per ongeluk erop drukt, dan gaat je naaimachine stikken. Dat was het dan weer. Ik hoop dat dit voldoende is hoe je dus werkt met je voetpedaal. Heel simpel. Je snoer in je naaimachine, in de stopcontact en je kan gewoon gaan starten met stikken, met naaien van je mooie kledingstuk. Veel succes! En ik zie u weer de volgende keer terug in een ander tutorial. Wat het wordt, dat weet ik niet, maar laat u verrassen.